Afgelopen zaterdag liet Beukenrode zijn nieuwe zorgstudio's Rooihof aan het grote publiek zien. Veel geïnteresseerden kwamen een kijkje nemen in de nieuwe accommodaties. Er is veel veranderd. Beukenrode was een oud verpleeghuis, oude stijl. Daar woonden destijds 70 mensen met dementie en 40 mensen met een somatische indicatie. In 2015 verhuisden 70 dementiepatiënten naar de nieuwbouw Vincentiushof. De patiënten met chronisch lichamelijke ziektes bleven nog in het klooster. Voor hen is uiteindelijk Rooihof ontwikkeld. En Rooihof, de naam staat Rooi en dat zal wellicht bekend zijn voor Venray, de oude naam van Venray, en Hof voor hoffelijk wonen. En het hoffelijk wonen doet de naam eer aan, want iedere bewoner hier beschikt over een eigen zorgstudio waarin mensen een eigen leefdomein hebben met eigen sanitaire voorzieningen. 10 zorgstudio's sluiten op 1 afdeling. Midden in die wooneenheid bevindt zich een buurtkamer waar de gemeenschappelijke activiteiten plaatsvinden. In totaal bestaat Rooihof uit 3 etages met elk 10 studio's. Op iedere verdieping staat een eigen zorgteam klaar voor de bewoners. Die bestaan uit verzorgenden en verpleegkundigen en daarlangs een medisch behandelteam, specialist oudergeneeskunde, fysiotherapie, ergo, logo. Dat zijn behandelaren die rondom die cliënt met die zware zorg geboden wordt. Door de verhuizing van de patiënten met dementie wordt nu nog maar 30% van het klooster gebruikt. Voor de overige ruimte is Beukenrode nog op zoek naar een exploitatiepartner. Maar een klein deel van de ruimte is wel al ingevuld. Buiten de 30 zorgstudio's die in Rooihof zijn, is in het oude Beukenrode nog steeds de dagbehandeling. En de dagbehandeling is zeg maar een belangrijke voorziening voor mensen die in de thuissituatie wonen om hen te ontlasten en behandeling te bieden voor mensen die nog wel thuis kunnen wonen, maar nog die extra zorg nodig hebben. Dus als ik het goed begrijp, is er voor het oude Beukenrode zeker nog een stukje toekomst. Absoluut, zo'n prachtig gebouw wat nabij het centrum ligt, waarbij alle voorzieningen op handbereik aanwezig zijn. Dat is ook een plus van Beukenrode. Ja, dat kunnen we niet zomaar verloren laten gaan. En daar is zeker nog toekomst voor. In mei zullen de bewoners hun intrek nemen in de zorgstudio's van Rooihof.